Ik heb een verslag gemaakt van de meest waanzinnige race die ik vorig jaar liep. De UTMB of Ultra Trail du Mont Blanc. De Super Bowl van het ultratrail lopen. Hou je vast. De UTMB is een ultraloop van 177 kilometer die helemaal rond de Mont Blanc loopt. In totaal moet je 10.000 hoogtemeters overwinnen. Samen met mijn goede loopvriend Peter en 2700 andere ultralopers ben ik om 6 uur 's avonds in Chamonix in Frankrijk in een enorme mensenmassa gestart. De UTMB is na de Tour de France en Roland Garros het derde grootste sportevenement van Frankrijk en de sfeer is echt knettergek. Uiteraard moet je je kwalificeren om aan zo'n zware race te mogen meedoen door een aantal gelijkaardige wedstrijden te lopen en dan moet je ook nog door de loting geraken. Na een goede 10 kilometer opwarming begint de eerste deftige klim van ongeveer 30 kilometer. Gelukkig staan de supporters ook tijdens de nacht talrijk aan de kant. Het is echt precies carnaval. Die eerste nacht was voor mij redelijk stevig, omdat ik door maagproblemen amper kon eten, drinken of lopen. Maar de zonsopgang aan Lac Combal maakte alles goed. Ik was wel stiekopot en zeer emotioneel door de vermoeidheid. Na 80 kilometer kom je aan in Courmayeur in Italië en daar was ik na een powernap van 20 minuten en de goede zorgen van mijn supportcrew helemaal hersteld. Yes, ready to go! Ik kon onderweg terug veel snoepjes eten en genieten van het uitzicht. Dat petje met nektapijt was trouwens verplicht, want het was meer dan 30 graden. Daarna kwam het zwaarste deel met een aantal stevige beklimmingen zoals de Grand Col Ferret helemaal tot in Zwitserland, maar wel langs een de mooiste stukken van het parcours zoals de Val Ferret en La Foulie. Ik moet zeggen dat ik er na 24 uur lopen toch even door zat na enkele monsterbeklimmingen naar Valorcine en Trian en net voor de tweede zonsopgang kreeg ik ook nog even hallucinaties. Maar dat heb ik altijd al eens gewild. Tu as eu des hallucinations? Yes, tegen zonsopgang was ik terug in Frankrijk voor de laatste klim naar La Flégère en de iconische afdaling van 8 kilometer naar Chamonix. Daar stond Peter, die al enkele uren voor mij was gefinished, mij nog op te wachten. En het was echt kippenvel tot aan de finish. Ik finishte uiteindelijk na 42 uur lopen en dat was dan nog 20 uur na de winnaar. Na de finish kreeg ik meteen een biertje en 2 hotdogs, maar daar zijn helaas geen beelden van. Willen jullie het volledige verslag zien? Check dan zeker mijn YouTube kanaal voor de volledige film. Vergeet zeker niet te subscriben of mij hier te volgen op TikTok. Bedankt voor het kijken. Bye!